Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Het is zondag 10 januari en u kijkt naar het nieuws en het weerbericht in Zeeland van vandaag. De politie heeft gisteravond hier in dit gebouw achter mij, een voormalige bioscoop De Koning van Engeland in Hulst, een illegaal feest beëindigd. Er zouden zo'n 50 jongeren aanwezig geweest zijn. Na klachten over geluidsoverlast trok de politie naar de Houtmarkt. Aan de achterkant van deze panden staat nog het gebouw van de oude bioscoop. Eenmaal ter plekke wilde de politie er door deze deur naar binnen. Ze klopte aan, ze hoorden niets, ze klopte nog een keer en vervolgens werd er met geweld de deur ingebeukt met dit als gevolg. De feestvierders sloegen op de vlucht en dat leverde soms gevaarlijke situaties op volgens de politie. Onder meer bij deze nooduitgang en toen sommige jongeren zelfs via het dak wilden ontsnappen. De gegevens van een aantal feestvierders zijn genoteerd en de gemeente Hulst heeft de toegang tot het gebouw min of meer afgesloten. De 29-jarige vrouw uit Schoondijken die is overleden nadat ze met haar auto in het kanaal bij IJsendijken belandde, is door onbekende oorzaak van de weg geraakt. Dat meldt de politie. Daarmee is het onderzoek naar het ongeluk op de Isabelleweg afgerond. De vrouw was onderweg naar Filipijnen en belandde met haar auto in de berm. Vervolgens is ze over de kop geslagen en achter de rietkraag in het kanaal terechtgekomen en verdronken. De melding van een voertuig te water kwam gistermorgen binnen bij de brandweer. Er werden 2 duikteams opgeroepen. Het stuk van de Isabelleweg waar het ongeluk gebeurde was voor langere tijd afgezet. Staatsbosbeheer en Natuurmonumenten bestempelen vandaag als een drukke tot zeer drukke dag voor de Zeeuwse natuur. Maar de bezoekers merkten daar weinig van. Het lijkt druk als je naar de auto's kijkt op de parkeerplaats. Ja, dan lijkt het druk, maar het is niet zo druk hoor. Nee, het is groot, dus er kunnen veel mensen in. Ik kom hier al 40 jaar en dan alleen zomers. Ik heb het nog nooit zo druk gezien. Nee. Op deze weg in ieder geval. Nee, ook in de zomer niet? Ook in de zomer niet, nee. Ja, het viel echt mee. We waren gisteren in België en dan was het echt veel drukker. Oké. Hier viel het echt mee. Wat deed u in België? Ja, even statten. Het advies is eigenlijk ga op rustige momenten wandelen. Dus zondagmorgen, zaterdagmiddag misschien. Ja. Maar niet op zondagmiddag. Ja. De kinderen moeten er toch uit, hè? Ja, wij wonen hier, dus we gaan lopen wanneer we zin hebben, toch? Zondagmorgen ook, ja, maar dan slapen we altijd uit. En dan gaan we broodjes bakken voor de kinderen. Dus we hebben voor de middag gekozen. Ja. Houden de mensen zich een beetje aan de regels? Ja, redelijk, ja. Hier in de natuur houden ze er aan de regels. U zegt redelijk, want ook niet? Ja, soms of in gedachten, kijk, gewoon even opzij stappen en dan, dat is alles. Ja. De mensen gaan wel eens van de paden af en dat moeten ze niet doen. Spreekt u ze er dan op aan? Ja. Oké. En dat mag ik niet van mijn man. Oh, en wat voor reacties krijgt u dan? Nou ja, bemoei je met je eigen zaken. Ja. Spreekt u ze er dan op aan? Ja. Het ligt eraan hoe groot en sterk ze zijn. Ja. Duikers van de brandweer hebben gisteravond en vanochtend opnieuw gezocht naar de vermiste Isjelle van de Velde in het Grote Gat, de kreek aan de rand van Oostburg. Na de zoektocht van familie, vrijwilligers en stichting Signi gistermiddag was er aanleiding voor een extra onderzoek. De Speurhondenstichting dacht iets te hebben gevonden in het water, maar de duikers van de brandweer troffen gisteravond niets aan. Toch is besloten om vanmorgen nogmaals, in daglicht, verder te gaan met de zoektocht. Maar ook vanmorgen werd niets gevonden. Hoewel er geen aanwijzingen meer zijn, gaat de politie verder met het onderzoek naar de verdwijning van Isjelle. Daarvoor worden onder meer digitale sporen gevolgd. Bert Kolle van het CDA in Middelburg trekt aan de bel. Aan de fietsbel wel te verstaan, want het moet veiliger hier. Nou, ik kreeg steeds meer klachten van de inwoners van Middelburg. En zelf kom ik hier natuurlijk ook wel eens met de fiets. Als de auto's vanaf daar komen de Koestraat en die willen hier de parkeergarage naar binnen, dan zien ze dus niet dat hier fietsers aankomen. Die fietsers moeten hier een schuine oversteek maken. Staat daar nog eens een bus te wachten, dan is er nog minder zicht op het fietspad. Er ligt al lang een plan klaar om deze splitsing veiliger te maken. Maar de gemeente heeft geen geld en dus kan het nog jaren duren voordat dit wordt aangepakt. Kolle stelde daarom vragen aan het college. Hij wil graag LED-verlichting op de plek waar de fietsers over moeten steken. Nou, dat kost veel minder dan natuurlijk heel het kruispunt hier zo op de schop te zetten. Maar het college zegt dat met LED-verlichting de situatie onveiliger zou kunnen worden. De fietsers zouden dan de indruk kunnen krijgen dat ze voorrang hebben. Toch laat Kolle het er niet bij zitten. Hij gaat een motie indienen in de gemeenteraad. Dat kleine beetje geld voor de veiligheid
vind ik toch heel belangrijk. Alsjeblieft, doe alleen die ledlampjes. €100. Dat is de bonus voor medewerkers van beveiligingsbedrijf Delta Safe uit Middelburg, wanneer ze zich, zodra dat kan, zo snel mogelijk laten vaccineren tegen corona. Ten eerste, het is belangrijk voor ons personeel. We willen graag dat die gezond blijven. Ten tweede is het belangrijk voor ons bedrijf. We hebben minder ziekte, dus minder uitval. Ten derde, het is fijn voor onze opdrachtgevers dat ze mensen krijgen die niet ziek zijn, die gevaccineerd zijn. En ten vierde, we leven in een samenleving en hoe eerder mensen allemaal gevaccineerd zijn, des te sneller zijn we van het virus af. Beveiliging kan een hoog contactgehalte hebben en er ligt altijd besmetting op de loer volgens Graaf. Het bedrijf wil echter niemand dwingen om zich te laten vaccineren. Nee, van dwang kan je in mijn optiek spreken of in onze optiek spreken als je zegt van er hangt een sanctie aan als je dit niet doet. Dat is niet zo, er hangen geen sancties, maar we willen juist positief gedrag, want wij vinden het positief gedrag, belonen. Medewerkers van Delta Safe die zich, zodra dat kan, binnen een maand laten vaccineren, ontvangen de bonus. Een goed begin is doorgaans het halve werk, maar de brede opklaringen van vanochtend kregen geen vervolg. Van zee kwam veel bewolking en er kan vanavond lokaal ook een drup motregen uitvallen. De wind is ook toegenomen naar windkracht 3 tot 4. Dat betekent wel dat de risico's voor mist en gladheid tijdelijk voorbij zijn. Want ook vannacht blijft het waaien, aan zee met windkracht 5 en het blijft vannacht bewolkt met lokaal een drup regen of motregen. Morgen gaat het moeizaam omhoog naar 6 à 7 graden. De hele dag is er veel bewolking met zeer schaarse opklaringen en plaatselijk valt een bui, maar de echte regen komt in de loop van morgenavond en vooral ook dinsdagnacht. Dat is door het front dat mogelijk 10 mm aan neerslag gaat geven tot dinsdagochtend. Dinsdag zelf begint ook met wat regen, dan krijgen we veel opklaringen en nog een regen- of hagelbui. Minimumtemperaturen dinsdag rond 5 graden, maximumtemperatuur rond 7 graden. Woensdag wordt het ook 7 graden, dan komt er opnieuw een westenwind bij, met ook regen en motregen. En ook donderdag is de regenkans vrij groot, dus de enige periode met goede opklaringen lijkt de dinsdagmiddag te zijn. En tot zover het nieuws en ook het Zeeuwse weerbericht. Blijf kijken, want hier bij Omroep Zeeland hebben we uiteraard nog meer voor u op deze zondagavond. Zoals onder meer onze nieuwe serie Waar gebeurt? Over bijzondere plekken in de Zeeuwse geschiedenis. Beslist de moeite waard. Ik zou zeggen nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen in de nieuwe week. Tot dan.